En dan een heel oren hutrinwedstrijd, de trekkende Adventure Run op het Ameland. Het was weer ouderwets feest op het eiland. Duizenden deelnemers lieten haar met de boottoer zetten om uit te dwaan op de hutrinwedstrijd. Een verslag van Frederik Wijma. Erik Negerman is een van de prominenten aan de start van de trekkende Adventure Run. Dit keer is hij ook organisator, want hij had een tal toppers naar het Ameland te hellen. Concurrenten dus voor hemzelf. Duizenden deelnemers dit hier aan de Adventure Run en dus een protte drukte wat alle keer slaget met de hulp van een soort vrijwilligers. 3 koprinners kunnen we noteren. Erik Negerman, mijn nummer zoon is het Alfred Molenhuis. Hier zien we op lichte achterstaan Riekele Kobus. En de tweede man is de man die op het allerlaatste moment bieskreun is. En dat is Ruben Scheurwater uit Dordrecht in het Wietreed. Die 3 slagen een god met de rest van het deelnemersveld. En dat groepje blijft binnen en rent uit. 3 sterke renners die het nog even schrikken van de skiep die het door de veerrusters vluchten. En op de finish is het de sprint die het beslist wordt door Ruben Scheurwater. 3 seconden voor Erik Negerman en voor Alfred Molenhuis. En dus wint de man die er op het laatste moment te hekken waard aan de list. Ja, klopt. Donderdagavond bevestigd. Gevraagd, bevestigd. Even overleg gehad, kon het wel. Want Ameland is niet om de hoek. En zodoende ja gezegd. En ja, tevreden. Erik Negerman, hij wordt wel heel knap te worden hier in Ameland. De laatste tijd ging het iets minder, maar ja, op dit moment loopt het weer lekker. En het is mooi dat dat dan ook in deze wedstrijd eruit komt. En dat ik tot eind toe met kan doen voor het podium. De 5 komt daaraan, 100 meter en een 5 kilometer man die lang ook bezig is.